Hij vliegt, hij waggelt en hij zwemt. Hij kwekt voor jou en hij kwakt voor haar. Hij snatert heel wat bij elkaar. En als jij een liedje voor hem zingt, dan plonst, dan duikt hij en dan zwemt hij wat voor hem. Spetter, pater, lekker in het water, ga maar vast naar huis. Hij komt een druppel later, spetter, pater, lekker in het water, ga maar vast naar huis. Hij komt een druppel later. Had ik het niet gedacht. Ook dit jaar is hij weer te laat op onze afspraak. Wat een ei. Henk! Henk! Kom je nog tevoorschijn? De lente is begonnen, Henk! Hey. Hier ben ik, Johan Fok! Ik dacht dat wij hier onder deze willig een afspraak hadden gemaakt. Of niet? Nou zie je, daar staat er nog een willig en ik dacht... Je bent laat, Johan. Ja, ik heb me helemaal verslapen, Henk. Nou vriend, je hebt je tenminste gehouden aan je belofte. Ja, natuurlijk. Dat is een hele tijd geleden, Henk. Ik hou van de lente omdat alles dan zo mooi is. Elke lente heb ik het gevoel, dit jaar gaat er iets bijzonders gebeuren. Ik geloof dat je dat vorig jaar ook al zei, maar ik begrijp wat je bedoelt. Trouwens, wat zijn je plannen voor dit jaar? Niks bijzonders. Dus je wacht gewoon tot je iets prachtigs overkomt? Precies toch. Waarom ga je niet trouwen? Trouwen? Tuurlijk niet. Ik ben nog te jong. Ik wil nog zo lang mogelijk van mijn vrije tijd genieten, weet je? Je bent zo getrouwd als je trouwt. Huh? Oh. Oh, hoor je dat, Henk? Wat een stemmetje. Wie is dat? Het komt daar vandaan. Wie is dat? Oh, ken je haar niet? Dat is Anna. Anna? Zij is de jongste dochter van Jan van de Polder. Kom gauw mee. Daar stel ik je voor. Wacht even. Hallo, Anna. Hallo, Henk. Een tijd niet gezien, zeg. Hoe gaat het met je? Oh, prima, hoor. Dat is Johan Kwak, Anna. Hij is een hele goede vriend van me. Johan? Is dat zijn naam? Ja, en hij is een hele goede eend. Kom maar mee, Anna. Daar stel ik je voor. Aangenaam, Johan. Ja, hallo. Ik ben Bloem. Leuk dat u Johan bij u heeft, ja. Voor de tijd van het jaar is het toch prachtig. Prachtig. Ontzettend mooi. Goedemiddag.
Als u me nu wilt verontschuldigen, dan ik bedenk mij opeens dat ik toch een... Hé, hey, Johan, wacht nou even. Nee, ik moet echt gaan. Het is echt... Tot ziens, Anne. Tot ziens. Anna. Daar blijven zitten, eend, oké? Anna. Nee, nu ben je te ver gegaan, Stip. Ja, kom een stukje terug, juist. Ja, nu een beetje naar rechts. Nee, nog een beetje, alsjeblieft. Dat is het. Oh, nu een beetje naar links. Een beetje achteruit. Dat is Anna! Hoi, hallo. Wat een prachtige dag, hè, vind je niet? Zeg, jij speelt toch ook tennis? Zullen we een balletje slaan? Als jij het nog niet zo goed kan, tennis, kan ik het je leren. Maak je maar geen zorgen. Ik zorg ervoor dat je binnen de wip veel beter speelt. Oh, je houdt helemaal niet van sport. Wat zou je dan zeggen van een kopje thee? Bij mij op de club. Ik vind tennis een van de meest romantische dingen die je kunt doen. Wat dacht je er dus van om eens een keer met mij te spelen? Zo. Niet voor jou.